Pascal, we zijn je heel lang kwijt geweest en je auto heeft schade, dus what did you do? Gisteren heel laat geworden, dus we kwamen in de laatste duinenpartij van 20 kilometer. En het was vrij zwaar, dus ik heb dingen gebeld om te vragen of alle buggies binnen waren. Die waren nog niet binnen, daarna hadden we een beetje slecht contact. Dus toen dacht ik, ik ga toch doorrijden, ik doe toch de duinenpartij. En het was ontzettend mistig. Ik ben toen voorgegaan. En ik ben naar beneden naar een helling gereden, maar in die helling zat weer een gat. Die had ik dus niet gezien door de mist en ik viel in één keer om in het gat. Hey Ed, waarom ben je gerold? Nou, het was een klein foutje. We gingen naar beneden, een mooi pad zo. En toen schoot de wagen het pad uit. En toen vloepte er een band af. En we rolden zo naar beneden. Dus ja, kan gebeuren. En dan hebben we de hele nacht hem nog. Vannacht nog om rechtop proberen te zetten met Elfrink. Maar dat mislukte, want hij rolde op het dak. Toen weer de andere kant. En toen weer naar de goede, naar waar hij op lag, lag hij weer op. En wel heel erg ongelukkig. Ik ben in de laadbak van Elfrink gaan zitten. Daar heb ik nog 2 uur lang de proef achterin meegemaakt. Dat was echt iets heel aparts. En toen ben ik hier een beetje gaan lobbyen. Toen heb ik 3 mensen aangesproken waar ik nog een beetje krediet bij had. En die hebben gezegd van we gaan je meehelpen. Die waren toch al uit de wedstrijd. En ik ben naar de organisatie gegaan. En we hebben, als je in 4.3 zit, heb je 1 joker. Dat is dat je 1 dag niet hoeft te rijden. En die konden wij nu heel goed inzetten. En zodoende hebben we met een stel mensen toch met heel veel 5 en 6 zijn we helemaal de duin in gegaan. En hebben we toch weer de truc weer hier gekregen en voor het donker. Dus we gaan nu heel hard werken. We gaan nog even naar de organisatie toe. En dan roken we een dikke sigaar. Hey, wat is dat met die sigaren van die 2? Nou ja, het hoort een beetje bij, hè. Truckers team. Maar is dat een beetje, je bent binnen, dus je verdient een sigaar? Ja, hoort erbij. Vinden we even een beetje rust. Je hebt checkrokers, die hebben altijd een beetje snelheid en bit. En wij rustig een sigaartje de dag aan. Dat is lekker. Tim, 4000 meter hoogte en jij staat met pannen. Dat is niet goed. Nee, dit is even balen. We zijn net de grens overgekomen. We hebben een hele lange liaison en mijn voorste koppeling is kapot. Hij begint ook steeds meer te trillen, dus ik moet wachten op de service truck. Ik heb geprobeerd het zelf te maken, maar ik heb dat onderdeel niet bij me en kan het niet repareren. Dus ik moet echt wachten. En dat betekent dat we waarschijnlijk zo meteen te laat aan de start gaan. Dus dat we eigenlijk achter gaan lopen. En dat is wel een heel groot nadeel, kan ik wel zeggen. We doen ons best. We hopen dat Pascal zo snel mogelijk er is en dat we het snel kunnen fixen en dat ik door kan. Maar te laat starten betekent eigenlijk toch alleen een penalty? Ja, een penalty. En je zit een beetje in de shit, hè, achter alle trucks. Dus dat betekent dat er daarna weer meer stuk gaat. Dus balen. Balen, balen, balen. Tim, volgens mij was het vandaag hel. Ja, dat heb je heel goed. Ik heb nog een hert gescoord in mijn rechterkant. Dus dat lag ook helemaal verfrommeld. Moest ik ook weer maken onderweg. Als laatste gestart. Nou, het veld ziet er dan uit alsof er een oorlog is geweest. Dus ja, dat is heel moeilijk doorheen te komen. Dus ja, ik stond ook 2 keer vast. 1 keer geholpen door de Red Bull jongens. Ja, die helpen Sainz altijd. Dus die moesten mij ook helpen. Nee hoor, die hadden me vorig jaar ook zien gaan. Telkens reed ik altijd bij hun in de buurt. En ze zeggen, ik vind het zo leuk om jou te zien. We helpen je. Dus die hebben me de eerste keer uitgetrokken. En dat was al na 12 kilometer. En daarna bij 117 kwam ik in een pannetje te staan met 4 anderen. Ik denk, nou, ik kan nooit meer wegkomen. Het is klaar. En ik heb gewoon de banden helemaal leeg laten lopen. Tot er helemaal niks meer in zat. Heel rustig opgetrokken op met mijn plaatjes.
En daarna vol gas en ik stond ineens boven. Ik denk, nou, daar gaan we weer. Yeah.